Het begon zo hoopvol van Cambuur, want dit is in de eerste minuut al een onval over de rechterkant. Maar een mooi schot van Jordi van Deden dat pareert weer terug de keeper van FC Os, Xavier Maus. En dan denk je van nou, Cambuur heeft de gang er lekker in. Maar een paar minuten later krijgen ze ongelooflijk het lid op een oors. Hier is de combinatie. Die bal komt uit bij Dogan en die knalt hem werkelijk prachtig in de lange hoeken. En binnen 4 minuten steert Cambuur op een 1-0 achterstandje in FC Os. Wat een enorme domper wie dat. En het zou alweer nog slimmer worden als hier Robert Schilder voor ons speelt op de keeper. Dat is zo slim nog net. Maar dit voortwerken, dat liep het vanzelf helemaal nergens op. En dan kan er zomaar een onval ontstaan van FC Os. Dat kansen biedt. Sterker nog, boem, de kans werd aanmaken toch Kamachi. En zo staat Cambuur na 8 minuten achter met 2-0. Wat een domper is dat voor de Jouters. En dan moet je ziekje naar de onvals en een verdedigingsspiel in het FC Os. En die kansen, jawel, die kwamen er ook wel. Dit bij Grieks, het schot van Calon op de peel. Het zie het echt net mooi uit die joggen naar de onvallen van de Jouters. En zo is er, hield hij maar weer een mogelijkheid. Deze bij Grieks, vrije trap van Houtkoop, komt op de halve van Barto. Daar zit die keeper succes in het paad. En zo bleef het maar 2-0 en bleef Cambuur achter de feiten oor in een hakbaltje van Barto op de weer opkomende Van Delen. Stuit het weer op de keeper. En zo is het 2-0 bij het Skoft. Want deze bal van Houtkoop gaat er net in. En dit schot op slag van rust. Ja, die hier er zelfs in matten van Mathieu. Op 4 meter afstand. Dat zag bij de goal rossen. Dat kan net. Maar dit, opeens in de eerste minuut van de tweede helft. Het schot van Boerlagen via de regen van Piqué. Zorgt het ervoor dat er toch een wedstrijd ontstaat. Maar dan liet Cambuur zien dat het machteloos is in de onval. En in de blessuretijd is het Visayo die het nog voor 3-1 voor Os zorgt. Is het nu crisis, Marins? Nou, dat vind ik wel. Ik heb nog geen stand gezien, maar dat zal er natuurlijk niet best uitzien. En als je, Jullie staan 15. ja, precies. Dat is natuurlijk Cambuur onwaardig. En 4 keer thuis gespeeld en niet gewonnen. Dat kun je wel van een crisis spreken, ja. En wat doe je aan zo'n crisis? Wat gebeurt er dan in een crisis? Dan vliegt meestal de trainer eruit. Ja, Bij een crisis. Nee, ja, dat is natuurlijk niet aan mij. Als ze het niet goed genoeg vinden, dan moeten ze de ander nemen. Maar je hebt nog geen signalen van die aard gehoord. Nee, zeker niet. Dat hoop ik ook niet, want het zou heel pijnlijk zijn.